Hier hebben we een prachtige advertentie gevonden in een vondst. Ik zal hem nog even voorlezen. Kembo stofzuigerzak. Kembo staat voor kom eerst maar bij ons. Wij zoeken hals over kop en een verkoper voor 14 dagen per week. Reageer snel, kom maar, want we zitten in zak en as. Nou zeg ik snel in een brief getikt. Langs deze getikte weg wil ik bij u komen werken. Niet lullen, maar zakken vullen. Nou zeg ik de brief op een bus gedaan. Ik gaf die van de post 2 dagen voorsprong. En toen ben ik eens gaan bellen. Goedemorgen dan. Ik wil je een aanspraak maken. Even kijken dan of mevrouw de directrice nog een geetje heeft dan. Nou zeg ik ried erin. Kom ik dich net voor of 4 uur aan bij Kembo. Kroep ik door hyperventilerend wie zo'n kapotte stofzuigerzak de trappen op. Hong door een bordje, melden aan de receptie. Ik kwam daar, toen was de receptie afgelopen. Alleen terug zo toch. Zet die stofzuigerslang aan nog. Heb ze het kunnen vinden dan? Ik zeg, ben ze dan niet kwijt? Ik zeg, wat moet ik zien? Ja, zegt ze, 2e etage. Nou zeg ik, pak me de roltrap, want de trap was kapot. En wie ik naar boven ging, zeg ik zat zo strak in mijn vel, hè. Ik dacht, laat de directrice maar komen, hè. Maar wie voor de deur ging, zeg ik, toen hij vel over. Er hong een bordje op de deur. Rembo, directrice Kembo. Nou zeg ik schrok me kapot, hè. Dat was er een met subsidie. Een met zo'n ijzeren heksje in de mond. Een met van die felrooi, hormoongestuurde lippen. Een met van die 3 P's, pumps, rechts en paardenkettingske. Echt zo'n cosmetische uitdaging. Want hij was zo op de tossenijzer gesprongen. Nou zeg ik, en ik werd zo nerveus, hè, dat ging me door berg en de blied. De slipste ging me stief om van de zenuwen. Ik heb... Ja, dat is ook nog niet van mij. Nee, dat was zo'n ganse glazen deur. Ik keek stiekem door het sleutelgat. En toen riep ze binnen. Nou zeg ik, en de zoete heufstof meet. Oh, dat was geen gemakkelijke. Die was met het gooie been onder het verkeerde bed gestapt. Laat de deur maar openzetten, want het is een open sollicitatie. Ik zeg, ik mag ze toe, als ze mijn baan al trekken op het toch. Ja, zegt ze, nou, dus maar gauw beginnen, want de dagen werden korter. Ik zeg, dat klopt, en de gezichten langer. Ja, ik ben goed in bedenken van slogans. Want op de dag drinken ze geen bier meer, maar dan heb ze landbevolie. Ja, ik snap hem maar niet. Maar ik heb hem zelf bedacht. Ja, zegt ze, Vuurdicht is een hele goede kandidaat geweest. Ja, ik zeg, dat weet ik. Ja, zegt ze, hoe weet ze dat van? Hè? Ja, ik zeg, dat vertel je toch net. Ik wil geen van dat 8 tot 4 mentaliteit. Ja, ik zeg, dat doen maar van 10 tot 2. Ik zeg, maar wat kan ik verdienen? Ja, zegt ze, 100 euro per week. Ik zeg, en later dan, hè? Ja, zegt ze, 300 euro. Ja, ik zeg, dat ben ik later, hè? Ja, zegt ze, ik heb nog 1 ongestelde vraag. Ja, eerlijk gezegd, ik zoek het verband niet. We hebben nou veel zakenrelaties in Duitsland. Wie zou ze zich voorstellen bij een Duitse vrouwelijke stoofzogenverkoopster? Ik zeg, heel simpel, ik heise Koos, wie heis bist du? En ja, het gaat los, zegt ze van Koos. U kunt gaan,
Nou zeg ik fiets terug naar Bergstraat met 2 A's. En eerder ik een toes word, loog de brief al in de bus. Afgewezen. Nou zeg ik opgewerkt. Goedenavond dan. Cambo, stofzuiger, zeg met rust niet blazen, maar de kinderen nog fluiten. Ik zeg, waarom ben ik afgewezen? Ja, zegt ze, de was een geweldige kandidaat. Een geweldige kandidaat. We kunnen dich eigenlijk niet missen. Maar vanaf maandag willen we toch proberen. Maar nu heb ik nog een advertentie gevonden. Willem-Alexander Vreugd in een tuinman. Nou zeg, ben ik naar Huizen ten Bosch gegaan. Ik zeg, goedemorgen Willem. Oh, zegt er, je komt solliciteren als tuinman. Nee, ik zeg, ik kom maximaal om mijn tuin leggen, nu goed. Ja, zegt er, je zou om 9 uur hier zijn en het is nu al 11 uur. Ja, ik zeg, ze vreugd, als vandaag ben ik nog nooit te laat geweest. Wat wil je drinken, zegt er. Ik zeg, doe maar 4 flessen Spa Blauw. Want toen is het erop. Ja, maar normaal, zegt er, heeft een tuinman groene vingers. Maar ik zie dat je een groen oor hebt. Ja, ik zeg, ik heb gisteren een tuinhuisje geverfd. En toen heb ik geloesterd of het druig was. Ja, zegt er, wat heb je eerder gedaan? Ja, ik zeg, ik was beroepscollectant. Ik ging gewoon voor panlaten voor daklozen. Maar ik heb een lui oog. Ja, zegt er, daar kun je toch even goed mee werken? Ik zeg, dat is onmogelijk. Want ik heb uitzendingen van meneer Lief. Maar ja, zegt er, zo iemand hebben we niet nodig, zegt er. Ja, ik zeg, Willem, dat is geen probleem. Ik heb vroeger nog bij een opa gewerkt, bij Bernhard. Dat was heel vroeger, dat was nog in een tijd wie de kostschuttel nog warm was. Wie ze de man nog met een stek voor hoe doe je. Wie de kippen nog ten haaien. Ja, zegt Bernhard. Ik ben zelf, ben ik altijd tuinman geweest. Ik heb altijd de bloemetjes buiten gezet. Ik zorgde voor voorplanting. Want ik was net een kanariepietje. Ik knoeide ontzettend veel met zaad. Ja, zegt er, je moet hier een haag van 50 meter lang, 2 meter hoogte moet je bovenop keurig knippen, zegt er. Keurig knippen. Ja, ik zeg, dat is spannend, er wordt een touw over. Hier zit er een touw die gaat zwabberen. Ik zeg, dat is spannend, er wordt een laser over. Nou zeg ik daar zo'n laser over gespannen. Ik daar met de hekje erin, maar ik ging constant door de laser. Op een gegeven moment was die hek nog maar 20 centimeter. Ja, zegt Prins Bernhard, je bent nu helemaal aan de Haag, maar toch krijg je van mij een koninklijke onderscheiding. Mag ik jou dan behagen als tuinman? Dank je wel. Leef nu! Ik wens ik allemaal nog heel veel plezier en geluk. En zijn we binnenkort hier in Heerlen nog eens zeker terug. Je wordt een geweldig publiek, moet ik zeggen. Ik zou zeggen, heel fijn feestdag en een gezond 1926. Want mijn motto is, geniet van het leven, want we zijn langer dood dan we leven. Allah, ik dank u.